Lit je hem jaren. Sis het maar. We wien mooi sis het maar op een zwieperdag op een jouwer. En we stellen de meesken deze vraag. Waar zo'n Jo wel eens een tik maar de zwieper Jan wollen? Nou, waar ik wel een tik met de sweeper wil Jan, dat is Marco de Jong. Omdat hij al zoveel hield had woonjoerd en ik er nog helemaal geen stuur. Dat is die zanger van Jitteaser, want dat gaat helemaal de verkeerde kant uit. Nou, een flinke tik maar de sweeper. Dat is mijn dochter Rosanna. Die hangt de hele dag op de bank om. Ze heeft vakantie en ze kan wel wat doen. Dat moest Harm Nissen hebben, daar uit Holland wij. Alle mensen die een tik maar de super Jan die met dress zit omdat ze altijd zo vervelend binnen. Alles wat Fries is, nou daar is Harm op tjen. En vooral dat ijsje. Nou daar heb ik het maar zijn. Wie ik graag een klap met de zweep wil geven, is mijn leraar van Nederlands. Want ik ben hier veel te laat gekomen aangezien ik nog een toets moest maken vandaag. Dat zijn mensen die noordeloos wezen mishandelen. Ik zou een zweepslag geven aan mijn oude meester, want die was veel te lui om zelfs dat dingen de klusje moesten doen.